kerk gaat, wat moeten ze gebruiken? Als ze je wat vertellen van Christus, van God, van Jezus. Uit welk boek moeten ze lezen om je dat te vertellen? Uit de Bijbel moeten ze lezen. En als ik je nu vertel dat wat je me net hebt aangewezen in de Bijbel, op dat bord, dat het niet in de Bijbel staat, mag ik je dat wezen? Want als God de Bijbel heeft geschreven en de Bijbel praat over Jezus, dan zou in de Bijbel toch moeten staan hoe Jezus Christus eruit ziet. Ja, toch logisch toch? Je leest een boek, je leest Siska en Wiska. En als je dat boek leest, dan geeft het je ook aan hoe Siska en Wiska eruit ziet. Ja toch, of niet? Je gaat op school, je hebt boeken gekregen, Lien en Wim. En in dat boek wijzen ze je hoe Lien eruit ziet, hoe Wim eruit ziet. Ja toch? Oké. En dit gaat over de Bijbel, want je hebt het in de kerk geleerd. En de kerk moet eigenlijk, luister goed wat ik zeg, de kerk moet eigenlijk de Bijbel gebruiken. Maar de kerk gebruikt de Bijbel niet. En omdat ze de Bijbel niet hebben gebruikt en ze zijn afgegaan op wat mensen ze hebben verteld, hebben ze deze witte man gegeven als Jezus Christus. Maar we gaan nu lezen in de Bijbel hoe Christus eruit ziet. Geef me Openbaring hoofdstuk 1 vers 1. Het is Surinaams, Sranatongo, maar ik ga het vertalen voor je in het Nederlands, zodat je het beter begrijpt. Lees. Aboeko voor Openbaring 1 vers 1. Dat is de kring voor Jezus Christus. Dus hier gaan we bewijzen hoe Christus eruit ziet in de Bijbel. That's right. Ja? Je verstaat? Ja, oké, maar we gaan het voor je lezen. Lees. Deze karo bem gihem. Voor sorry hem dinari dem sani disi musupasa is. Dus God heeft ons het beeld gegeven, zodat we weten, zodat de profeten, want wij zijn de profeten van God, zodat we weten hoe Christus eruit ziet. Jump naar vers 11, Kimi. Vers 11. Met de alpha naar de omega. Dit is Christus, wat Christus zegt. Hij is alpha, hij is omega. Hij is het einde, hij is het begin en hij is het einde. Lees. Dat voor Wang naar de laatste Wang. Hij is het eerste, hij is de laatste. En sang, you de see, schreef dati na in uw boek. Dus zak ubeshi, wat Christus zegt tegen Johannes. Johannes moest hij opschrijven in een boek. Welk boek denk je dat het is? De Bijbel. En nu gaan we gaan naar hoe Christus eruit ziet volgens de Bijbel. Niet wat volgens de kerk zegt, want de kerk gebruikt de Bijbel niet. Ze nemen dingen uit de Bijbel, dat ze vertellen ze iets, maar ze vertellen niet de hele waarheid. Ja, als je hele waarheid vertelt, heb je nog een halve leugen. Begrijp je? Wat is je op school? Milo Flora, oké. Al precies. Welke klas? Eerste wat? Eerste wat? Eerste Milo. Oké. Dus je moet dit kunnen begrijpen. Geef me 14, 13. Openbaring 1 vers 13. En na midri voor dem sebi kandratiki. Smakara bord met Jaconja even. Ai, zeven. Dus nu gaan we Christus voor je beschrijven. Lees. En na midri. Kijk naar daar. En na midri voor dem sebi kandratiki. Zie je sebi kandratiki. Want suma bemdele ki suma piking. Want suma bemdele ki suma piking. Iemand die op de zoons des Heren leek. En de zoon des Heren of de zoon des mensen is Jezus Christus. Lees. Deze ben weri, want krozi deleki hem voeten. Dus Christus had kleren aan tot aan zijn voet. Dus Christus, als hij kleren aan heeft, heeft hij een lichaam. Ja, hoe heet je? Ja? Bleed. Bleed. Oké. Oké, bleed. Dus Christus had kleren aan tot aan zijn voeten. Met andere woorden, Christus heeft een lichaam. Lees. Nanga wan go to crossi rond to hem borsu. Hij had een gouden riem om zijn borst. Lees. Hem hede nanga hem wiri bem weti leki katon. Nou, moet je goed luisteren. Zijn haren van zijn hoofd en zijn haren van zijn gezicht waren wat? Hem hede nanga hem wiri bem weti leki katon. En ze waren wit als katoen. Met andere woorden, ze hadden de structuur van katoen. Hebben geers katoen. Lees. En weti leki sneeuw. En de kleur van het was wit als sneeuw. Nou, wil ik je een vraag stellen. Welk volk op aarde heeft haren dat de structuur, dat de vorm van katoen heeft?
Welk volk? Creolen. Zie? Dus Christus, zoals het wordt beschreven in de Bijbel, had haren, dat haren van een Creool. Met andere woorden, als hij haren had van een Creool, van iemand van donkere huid, dat wil zeggen dat Christus een zwarte man is. Maar misschien heb je het nog niet begrepen. Dan gaan we verder gaan om te kijken, om het duidelijk te maken wat er in de Bijbel staat. En niet wat de kerk zegt. Lees. Openbaring 1, vers 15. Aha. Hem voeten bem de leki fini kopro. Zijn voeten. Zijn voeten waren net als koper. Wanneer je thuis gaat, heb je toch die SWM-buizen? Ze zijn van koper toch? Welke kleur is koper? Bruin. Is je? Want eenvoudig, man, hoe oud ben je? Voor 13 jaar, je begrijpt pas aan die zie. Hebben ze dit ooit geleerd in de kerk? Voor het eerst hoor het hier toch? Daarom zeg ik je, en we lezen uit de Bijbel. De kerk leert onze mensen niet wat er in de Bijbel staat. Lees die zijn achteraf met die brada. Soldier. Fini kopro, dit is de ben bruin na in uw omvoet. Het was net als koper, bruin. En komt dicht bij onze huidskleur. Maar Christus was net als het was gebrand in een oven. Alles wat je in een oven zet en je verbrandt het, welke kleur wordt het, broer? Bruin. En je brandt het helemaal. Je weet het niet. Als je papier neemt, je hebt een stuk wit papier daar toch? En ik neem een aansteker en ik maak hem aan en het begint te branden. Welke kleur krijgt het? Welke kleur? Zwart. Dus als Christus de kleur had van koper, net als het gebrand is in een oven, dat wil zeggen Christus was donker zwart. Daarom heb je verschillende zwarte mensen, of mensen van de Creoolse ras. We zijn verschillend. Kijk, ik ben een beetje lichter, deze broeder is een beetje donkerder. Toch? Waarom? Geef me even Genesis hoofdstuk 2 vers 7. Dan ga je wijzen waarom we verschillende kleuren hebben. En dan ga je begrijpen dat Christus van onze ras is. Aboko voor Genesis 2 vers 7. Aha. Genesis 2 vers 7. En masra kado ben meki mansuma kom mopo voor dat doti voor dat grond. Heb je begrepen wat hij daar heeft gelezen? Wat heeft hij gelezen? Lees het al lezen? En masra kado ben meki mansuma kom mopo voor dat doti voor dat grond. Wat heb je gelezen? Wat heb je gehoord? Zo, God heeft mensen gemaakt. Hij heeft de mens geschapen, maar hij heeft ons gemaakt vanuit de aarde van de grond. En welke kleur is de aarde van de grond? Welke kleur? Bruin. Verschillende schakering van bruin. Dus als je dit nu hebt gelezen, hoe Christus eruit ziet, dan gaan we weer kijken naar die twee beelden, die twee afbeeldingen. Welke van ze, volgens wat je hebt gehoord in de Bijbel, is Christus? Welke van ze is Christus dan? Deze is Christus. Dus ook allemaal een applaus. Dat is wel een eenvoudig boy, 13 jaar. En mij begrijpt een beschrijving voor Christus in de Bijbel. So hard to serve God. And why when I say that I'm a Jew, it sound odd. For years I've been walking around saying that I'm a black man. I ain't saying that no more, it sounds wrong, man. This is Bishop Nathaniel of Israel United in Christ. Please subscribe to our YouTube channels. Stay up to date with our latest events, music, and classroom lessons.
IUIC plans to continue visiting different countries where this gospel has not been preached before. IUIC needs your help in pushing this truth. So join us. Subscribe to our Instagram, Facebook, Twitter, and podcast, and stay up to date with us. For more information, please visit www.israelunite.org.